look inside your tiny mind, then look a bit harder, 'cause we're so uninspired, so sick and tired of all the hatred you harbor. Dus deze avond gaat over de liefde. Was het met Frans ook zo lekker in bed? Dag van vertrouwen. Dag van troost. Troost? Nou, maar ik wil last van een permanente wijze schuldgevoel. En een schuldgevoel dat constant op de loer ligt. En dan bonkte ze met haar hoofd op de toonbank. Zoiets heb ik daarna eigenlijk nooit meer meegemaakt. Ik weet niet meer wat waar is en wat niet waar is. En ik hoef het ook eigenlijk niet te weten. Ik wil even voor mezelf zijn. Even apart. Oh, je zit er nog steeds mee, hè? Hallo, Sweetie. Nou, you're not disturbing anything. Well, yes, you are. Well, you can tell, can't you? How can you tell? By the shock. Ik vond het een geweldige voorstelling, wel verrassend, leuk. Niet echt standaard. Ik vond het een hele verrassende voorstelling. Ik had er wel iets van verwacht, maar het heeft eigenlijk mijn verwachting wel overtroffen, moet ik zeggen. Heel veel dingen die ik eigenlijk uit mijn eigen relatie ook wel herken. Ik vond het een hele interessante voorstelling, ook wel een beetje alternatief. Iets wat je niet alle dagen ziet. Het was keuze, echt waar. En die gezegde dat ze deed, en zo gaat het in een huis samen. Hè? Het is hetzelfde als in een hetero-huis houden. Ik ben 37 jaar gehuwd, dus ik weet waar ik het over heb. Ik heb gevoeld. Ik vond dat ook, dat ze echt op elkaar ingespeeld zijn. Het leek eigenlijk niet gespeeld. Heel levensecht. Very good acting, very good structure. The content was entertaining and the connection between the audience and actors was funny. People should definitely come and see it. It's a really nice play. And spending a day in bed is definitely a really nice thing to do.